Aflevering 7 van onze muziekrubriek Songs in the Key of Life. Dit hele seizoen klinken in ons programma de mooiste liedjes die bij de sleutelmomenten van de mensenleven horen. Van geboorte tot aan de dood. En dan zijn we ergens in maart. Songs in the Key of Life. Een titel vernoemd uiteraard naar het legendarische album van Stevie Wonder. Elk lied wordt geïllustreerd door tekeningen van Aimé de Jong. En vandaag hebben we het over een heel belangrijk moment in het mensenleven. Het krijgen van een kind. Van kinderen. Leona Filippo. Daar ga jij over zingen. Yes. Eerst even, jij was ook ooit een kind. Jij bent ook geboren. Nee, ja. In Canada? In Canada geboren. Als dochter van een Jamaicaanse vrouw? Ja, klopt. Jouw moeder namelijk, jouw biologische moeder? Biologische moeder. Die was 15 jaar toen ze jou kreeg en dacht, dat kan ik niet aan. En heeft jou toen ter adoptie aangeboden? Haar moeder vond dat zij het niet aankon. Precies, ja. En toen heb je twee Nederlandse ouders gekregen die in Canada woonden? Ja, die woonden daar al 20 jaar, gezellig, familie. En daar kwam ik nog gezelliger maken, de familie. Ja, en heb je broers en zusjes? Ja, ik ben de jongste van 4. Oké, en dat zijn alle 4 geadopteerde kinderen? Nee. Mijn ouders hebben 2 biologische kinderen en 2 geadopteerd. Oké. En dat was allemaal in Canada. Dus niemand is via een vliegtuig hier naartoe gekomen en gehaald en zo. Dus we woonden daar allemaal en ik tot mijn 6e. En toen kreeg mijn vader hier in Nederland weer een baan. En mijn moeder was zo gelukkig dat ze weer terug kon naar een kleine kikkerlandje. En wij kwamen allemaal mee. Ja, je hebt je biologische moeder wel weer eens teruggezien, hè? Ja. Ik heb haar ontmoet toen ik 26 werd. En ik heb haar ook nog een keer toen ik 27 werd gezien. Dat beviel ons geen van beiden. Dat boterde niet. En toen, inmiddels 7 jaar later, heb ik haar weer opgebeld. En toen was ze inmiddels 50. Heb ik haar gefeliciteerd met haar verjaardag. En toen was alles 180 graden omgedraaid. Ze hebben mijn beste vriendinnen. En, wat fijn. Ja, schitterend. Wat goed. Ja. Dus je hebt 2 moeders? Ik heb 2 moeders, ja. Ja.